Uniek, Senna, Tije, Rijntje, Sally, Sanne, Sjerkje, daar is de Nije. Hé, Pierkje. Hé, dat is een mooi voeltje. Hé. Goed zo. Hé. Nice. Hé. Zo. Oh, schattig hé. Ah, hallo. Hallo. Hé. Hé Tanja, vind je dit leuk? Hé. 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 Oh. Dat is grappig hé. Dat is grappig. Ja. Oeh.
Hey Tije, is het ook leuk? Wat? Goed zo. Hey. Goed zo. Hey, goed zo, Pierretje. Braaf. Hey, goed zo. Goed gedaan, hè? Hey, goed gedaan. Goed zo, Pierretje. Hey. Tije.
It's Thursday.